Ja hoor, daar komen ze aan. Allemaal jonge biggen rennen. 6 stuks. Ja, leuk gezicht. Ze zitten met die snuitjes echt in de grond. Gooien ze die blaadjes omhoog op zoek naar eten. Eén melten. Wormen. Ja, het is voorjaar. Ook bij de biggen, bij de varkens. En 6 jonge biggen. Hele mooie pyjamaatjes. En voor de rest lopen er nog 3. Ja, denk overlopers tussen. Dat zijn biggen van vorig jaar. Die lopen nu nog bij moeders. Dus ja, wat ik nu zie is een rotte. Zo noem je dat. Dus een groepje wilde zwijnen. Waarbij moeders, de biggen van vorig jaar, overlopers en nu de streepjes, de biggen lopen. Ik ben moeders even kwijt. Oh, wacht, ik heb er. Ze is daar achter een boom gaan liggen. En die jongen die zitten daar nu, ja, die zitten te drinken. Je ziet heel mooi dat ze ja, elkaar eigenlijk aan de kant duwen. Om te mogen drinken bij moeder. Nou, ze heeft toch even een rustig plekje opgezocht achter een boom. Ja, mooi lieflijk tafereel. Ja. Ja, die zwijnen zijn ook nog wel ergens goed voor. Ze lopen hier in de bossen. Vroeten op de grond. Dat betekent dat er open plekken komen. Ze vroeten daar om wat ze eten zoeken. Ja, en die open plekken in het bos zorgen weer voor dat er natuurlijk een verjonging kan plaatsvinden. Dus boompjes groeien op. Ontstaat weer een nieuw jong bos. Eigenlijk bos van de toekomst.